Een gezellige drokte in de kantine van Bekwik Dokkum. Deze zit namelijk vol met jonge voetbalspelers uit binnen- en buitenland. Ze begon de dag met een goed ontbijt om daarna het voetbalveld op te gaan voor de tweede dag van de Bonifatius Cup. Bonifatius Cup is een tweedaags internationaal voetbaltoernooi. Het motto is voetbalbeleving voor de jeugd. En dat willen we jeugd uit buitenland, rest van Nederland en de regio ook gewoon bieden. Dat ze echt herinneringen overhouden aan deze mooie dagen hier in Dokkum. 2016 zijn we begonnen, hebben het initiatief genomen bij Kwik Dokkum en VV Dokkum om een mooi toernooi hier te organiseren. En dat is langzaam uitgegroeid, wat we hier nu zien vandaag. Dit is de 6e editie. De organisatie zet in op de beleving, maar voor de spelers bloot het een competitie. En dan kun je winnen of verliezen. Het ging wel goed op het begin, alleen hebben we 1-0 verloren. Dat was gewoon jammer. 4-0 won en toen 2-0, maar verloren. Dat was gewoon jammer. Ja, gisteren hadden we competitie gespeeld, of hadden we gewoon een pool en daar zijn we eerste geworden. Dus nu spelen we tegen een Duits team en vervolgens hebben we dan misschien 2 wedstrijden. En ik hoop dat we een beetje ver kunnen komen. Ik hoop vandaag gewoon te winnen eigenlijk. Ik bedoel, ik wil hoog inzetten en ik vertrouw erop dat mijn team het kan. Toch is het echt gewoon heel leuk om mee te doen. Yeah, we're playing some really good teams, but the main thing is the boys are enjoying it and having fun. So that's what we've come for. We found everybody so friendly over here. It's just been amazing. Really, really good. Het is heel gezellig, de eerste keer. Maar ik vind net... Ik had wel wat die Engelse ploegen wat beter verwacht. Ja, dat voelt eigenlijk wel aan. Ja, die winnen net zo heel goed. Ik heb in 2019 meegedaan, maar toen speelde ik met een iets jonger team. En het is leuk om nu met iets meer opgegroeide jongens te zien hoe we het doen. Voor de clubs, bij Kwik Dokkum, VV Dokkum is het leuk, maar uiteindelijk om dat te bieden voor de jongens en de meiden en de staf en dergelijke gewoon 2 mooie dagen geven, daar doe je het voor. En dat vinden we wel de essentie.